mijn fantasie is realiteit. De realiteit is mijn fantasie. Het is een beetje hetzelfde. Ik begin wel steeds meer te worden als het beeld van wat ik als een kind van mezelf later had. Dat ben ik eigenlijk aan het doen. Kijk, vroeger als kind altijd naar de grond en dan zei mijn vader, ben je geld aan het zoeken of zo. Toen ging ik omhoog kijken en dan kon je wel nog weer dingen om te vinden. Juist vanuit alles kwijtraken heb ik mezelf een soort missie gegeven als kind van, dan moet ik ook alles pakken wat er te pakken valt, omdat ik dat aan mezelf verschuldigd ben misschien. Er is wel een reden voor dat wij alle samenkomen en samen blijven of zo. En zo maak ik dus mijn droomkasteel. Nederland is een mooie plaats voor gekkigheid, voor oprechtheid, voor veel te eerlijk zijn. Goed land voor slechte muziek. En daar hou ik van. Vroeger was het heel veel dagdromen om de nachtmerries weg te halen. En die dagdroom is nu mijn leven of zo. Ook ik ben Nederland. Of de mensen het nou willen of niet.